De tennisclub van Melik heeft deze maand een leuke primeur. Ze introduceren als eerste club in Limburg pickleball. Het is niet tennis, niet badminton en niet pingpong, maar het heeft van alle drie wel gaat weg. In de sporthal in Melik wordt al druk geoefend, zodat de sport met pauze officieel geïntroduceerd kan worden. We zijn hier vandaag omdat we naast het tennissen een nieuwe sport willen introduceren, pickleball. Dat is wat we hier op deze baan een aantal weken nu aan het oefenen zijn. En we zijn als club altijd bezig om te kijken of we nieuwe dingen kunnen doen, interessant kunnen blijven voor onze leden en eventuele nieuwe leden. En vandaar dat we pickleball op het spoor zijn gekomen. We hebben 2 leden die de sport leerden kennen. Een van hen komt regelmatig in Canada en heeft daar op een gegeven moment het voor het eerst gezien. Er zijn 2 verenigingen op dit moment in Nederland en wij hopen in het zuiden als eerste met pickleball te starten. Het komt oorspronkelijk uit Canada en uit Amerika. Daar is het begonnen. Er kwamen wat tennisbanen leeg te staan waar men dacht, daar moeten we wat anders mee doen. En toen heeft iemand een spel bedacht, pickleball, wat op de betonbanen daar gespeeld kan worden. Dus er werden dan tennisbanen omgezet naar pickleballvelden. Daar is het ook redelijk groot. Er worden ook grote wedstrijden en dergelijke gehouden. En het gaat langzaam maar zeker ook de wereld over. Er is in eind mei een toernooi, een Open Nederlands kampioenschap in Amsterdam. En daar wordt op een gegeven moment worden iets van een paar 100 spelers verwacht vanuit de hele wereld. Amerika, Canada, Engeland. En wij hopen daar eigenlijk met 1 team ook in te gaan. Het mooie van deze sport is dat het een kleine sport is. Dus je hebt ook al heel gauw dat je aan dat soort dingen mee kunt doen. Dus we hebben de potentie kampioenen te gaan leveren. Wat is het verschil tussen pickleball en tennis? Het verschil is de grootte van het veld. Tennis wordt op een groot veld gespeeld. Pickleball op een veld met de afmetingen van een badmintonveld. De rackets zijn anders. De paddles heten ze hier. Het zijn eigenlijk geen grote tennisrackets, maar het ligt meer in de richting van een badmintonbedje. De bal is van kunststof, gaat daarom ook veel minder snel. Het mooie ervan is daarom ook dat het ook voor mensen goed te spelen is die fysiek wat meer gehinderd zijn. Het is toch wanneer je tennist wat fysieker, het veld is groter, er moet meer gelopen worden. Dit is meer een kwestie van ook wel reflexen en ja, je kan het op alle niveaus spelen. Heel laagdrempelig. Ja, want ik zie de bal die springt ook niet zo hoog als die daar. Nee, precies. En dat was in het begin grappig. Toen de tennissers gingen pickelballen, die waren allemaal te laat bij de bal. Want die verwachten dat de bal een enorme stuit zou maken. Maar dat deed hij niet. Dus je moet toch ook wel iets anders gaan spelen dan normaal met tennissen. Wij willen het graag als onderafdeling van de tennis gaan aanbieden aan onze leden, maar ook aan met name externe leden. Mensen die denken, nou tennissen dat vind ik toch te moeilijk. Ik heb nog nooit getennist en om dat nu te gaan beginnen, dat wordt misschien een probleem. Maar dit is veel laagdrempeliger. We hebben dat ook geprobeerd met een aantal leerlingen van de school. En ja, die konden het ook bijna gelijk spelen. En dan zouden we ook schooltennis aanbieden en dan vliegt die bal alle kanten op. Ja. De tweede paasdag hebben we een open dag van de tennisvereniging. Dat is altijd de start van het nieuwe seizoen. En dan wordt dit ook geïntroduceerd. De open dag is van 12 tot 4 of van 11 tot 4. En vanaf 12 uur is de officiële opening. We hebben naast het picklebal natuurlijk wel een aantal andere dingen op de open dag. Voor de kinderen is er eieren zoeken, er worden ballonnen opgelaten. En een en ander vindt plaats op het tennispark in Melik. Bij iedereen bekend, het ligt achter de Apollohal, het tennispark van Melik.